Maar stoot er graag op uit voor een patatje of een frikandel speciaal. Dan is het in Noord-Eerst-Friesland gebakken. Nevens het grote snackbaronderzoek van Thuisbezorgd hebben de inwoners van die gemeente, in vergelijking met de oren Noord-Eerstelijke gemeenten, de meeste snackbars te haar beschikking. Maar hoe zou dat kunnen? Ja, wat zou dat wezen? We houden van snackjes, denk ik. Nou ja, bij u in de buurt had eigenlijk elk dorp een eigen snackbar. Ja. Nou, ik heb wel het idee dat je natuurlijk een hele grote snackbar is binnen. En we hebben natuurlijk een grote toeristen. Dus vandaar denk ik dat er ook meer binnen. Als je even ziekje, dan is de keuze best wel vol van weet je een snackje helle kennen. De gemeente Tjitjerkstadiel had de helft minder snackbars als Noord-Eerst-Friesland. Deze cafetariahouder in Burgum denkt wel te weten waarom de Noorderburen meer snacken. Als bijvoorbeeld de plakkenwerk, de bouwvakkers waaien en straten, neem maar op, echt de werkluis, maar die jongens echt nog vaak honger naar het werk en die eten natuurlijk volle meer. En mensen die een kantoorbaan had, denk ik, die hebben wat minder voeding nodig. En dan had misschien ook nog een beetje mijn opleiding te meisje. Dat mensen die hoog opgeleid binnen misschien meer onder gezondheid denken. Je hebt hier eigenlijk per toers en inwoners net zo volle snackbars of minder. Merk je daar wat van? Nee, eerlijk zijn net, want ik vind dat Burgum aardig wat snackbaren had. Ze zou wel traaien. Sinds ik ben uit huis binnen eten wij volle minder patat. Dus ja, en als we broeken, dan broeken wij de airfryer. Wat de verklaring ook is, voor een vette hap kun je beter in Noord-Eerst-Friesland wezen. En wat snacken de inwoners van die gemeente het liefst? Van de kaasvlee. Ja. Een patatje oorlog en een kaassouffletje erbij. Nou, dat is een bakje patat wezen. Maar net vol meer. Klassiek. Klassiek, ja, absoluut.